De stand is 1-0 door een doelpunt van André Zwart. Door Tim Klokstra. Door Sanne Jouwstra. Door Erwin Zwart en gelijk een time-out aangevraagd door Top. Dus 3 door Daniel Harmsen. Door Erwin Zwart, zijn derde doelpunt. Vijf door Sanne Jouwstra. De stand is 8-6, doelpuntenmaker Mick Snel. Door het doelpunt van Femke Faber. En de gelijk achteraan het doelpunt van Jet Hendricks, 11-10. We beginnen straks gelijk met een wissel. De stand is 11-12 door het doelpunt van Celeste Split. (12-12) is de stand, een score van Betty Jansma. (12-13) door Jet Hendricks. (12-15) door Celeste Split, haar vierde doelpunt. Door Barbara Brouwer.
17 door Erwin Zwart, zijn vijfde doelpunt. 15-18 door Mick Snel. De 16-18 derde doelpunt van Marjolein Kroon. De 17-19 Celeste Split. Net binnen de tijd, vierde doelpunt van Marjolein Kroon. Zij brengt de stand op 18-19. Ze had nog niet gescoord, maar nu wel. 19-19 door Diana van der Vos. Opnieuw Celeste Split. Haar zesde doelpunt. (1921). (1922) door Mick Snel. (20-22) door Marjolein Kroon. (21-23) door Erwin Zwart, zijn zevende doelpunt. Jet Hendricks scoort 21-24. (22-24) door André Zwart. (22-25) door de score van Wessel van Noord. (23-25) door Erwin Zwart. (24-25) door Diana van der Vos.
Eindstand van deze wedstrijd 24-25 voor Top. Gefeliciteerd Top met deze overwinning. Volgende week zondag 25 februari om 4 uur speelt LJODK in Amsterdam tegen Blauw-Wit. Groen Kabaal organiseert een busreis. Opgeven kan via de website van LJODK.